heel normaal, want anders waren een aantal, laten we zeggen, vrome kinderen, vrome jongens, die dat deden op het spoor van het priesterschap gebracht. De grote vragen van de geschiedenis zijn immers ook bij uitstek godsdienstige vragen. Wat is de zin van al die generaties van mensen? Met name heel veel gevonden in de brieven van de apostel Paulus. Hij heeft er een aantal dingen over verborgen. Dan zou ik kunnen vertellen over Christus, de liturgie, op school en mensen kunnen helpen bij hun levensoriëntatie. En zo is het gebeurd. Ik heb contact gezocht met het ADS-convict. Toen geleid door de eerste rector, Dr. Pieter Renting, hij is ook vandaag in ons midden. En tot op de dag van vandaag is hij voor mij een wijze gespreks- en wandelgenoot. Ook zij blijven katholiek gedoopt, ook op hen heeft Christus zijn hand gelegd. Vandaar, naar mij in dit jaar in Tilburg, op leraar daar, heb ik gezegd, toen we nadachten over de toekomst van onze kerk, we moeten streven naar een heldere en een hartelijke kerk. Een heldere kerk. Waar de substantie van het katholicisme veilig is. Waar de kerk van Christus het kloppend hart is. Zeker. Daar zullen wij als kerk ook in de woorden aan een hartelijke, open, gastvrije kerk. Waar mensen in de verwarring van deze tijd, waar zoveel aanbod is op de religieuze markt. Ik sta zo in de hand van de gemeente in school. De zondagklokkers, die zijn er niet gelukkig mee. Maar het zijn ze. U weet het, ik zal dat doen. En ik heb deze zomer opnieuw een hele grote motivatie daarvoor gekregen. Ik was samen met mijn zus in Ierland. We waren in Belfast, in Londen. We zagen dat daar katholieke en protestantse christenen tot op de dag van vandaag een anti-evangelie in verschil zijn. Maar datgene wat ons verdient, geschreven, Jezus Christus, de grootheid van de kerk, 15 eeuw christelijke wijsheid, dat hebben wij samen gesproken. Ik denk ook, maar goed, ik heb er geen aan. En ik wil ook werken naar het einde, zoals in de woorden van de avond in Christus. Zo, beste broers en zusters, kunnen wij ook een heldere en hartelijke kerst. Daar wil ik de naam die de Heer en ook ons zal geven aan mij. Vraag mij nu dan dat ik koos toen ik via de kerk is opgelegd, in uw vertrouwen. Thank you.
met onze zonden, maar met het geloof van uw werk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en altijd en met uw geest. Daar kom ik natuurlijk ook wel eventjes op terug.